Welkom, een en al. Dit is het programma Eigen Pad. Deze show bespreekt de onderwerpen van het menselijke bewustzijn, moraliteit, manipulatie, natuurwetten, het occulte en alle kwesties die de vrijheid van de mensen op aarde beïnvloeden. Mijn naam is Glenn Tram van thegreatworkexperience.com en ik ben vandaag je gastheer. Welkom allemaal. Fijn dat jullie er weer zijn. We zijn 13 weken verder. Dit is de 13e episode, 13e aflevering. En de laatste voor dit seizoen. Volgend seizoen gaan we over de Bijbel hebben. Daar gaan we straks een beetje erover hebben. Maar vandaag probeer ik het kort en krachtig te houden. Vandaag gaan we het hebben over waarzeggerij. Laten we even mijn sheets erbij pakken. Want dan kunnen we daadwerkelijk kort en krachtig houden, laat ik het zo zeggen. Hè? Ik ga sheets erbij pakken. Is het mogelijk? Kijken. Kijken. Dag Gisela, goedenavond. Goedenavond allemaal. Yes, yes. Ja, dankjewel. Het wordt een interessante aflevering vandaag. We gaan het hebben over waarzeggerij en kaartlegging, zoals hier de titel zegt. Het is de laatste aflevering voor deze episode. Voor de mensen die dit voor mij voor het eerst zien, want de meeste mensen die willen natuurlijk alleen maar over de waarzeggerij tarot hebben, alleen maar voor waarzeggerij. Ik heb een surprise voor jullie. Ik heb een verrassing eigenlijk voor jullie, die dat alleen maar voor waarzeggerij willen gebruiken. Maar als je me niet kent en je bent toch wel geïnteresseerd in mijn materie, dan zou ik je aanraden om de greatworkexperience.com daar naartoe te gaan. Daar krijg jij een hub van al mijn materiaal. Ik heb gezien dat als jij de greatworkexperience.com zomaar in Google zeg maar, zet, dan komt het niet naar voren. Dus je moet het echt in het adresbar moet je het plaatsen. Veel mensen zeggen tegen mij dat ik shadowbanned word. Dat zou kunnen. Ik hou het positief. Ja? Ik ben een IT'er. Ik heb het geprobeerd zo SEO mogelijk te maken. En nog steeds als je de Great Work Experience gaat typen, dan kom ik niet direct helemaal naar boven. Zelfs als je de greatworkexperience.com toetst, dan kom je niet helemaal naar boven. Dan zou je al moeten. Sommige mensen, ik heb het geprobeerd, een aantal mensen. Als de eerste keer kom ik niet naar voren, dan gaan ze naar mijn website. En dan doen ze het nog een keer en dan kom ik wel naar voren. Dus we houden het positief. Maar er maakt helemaal niks uit. Het punt is, de informatie is daar buiten. We kunnen toegang eraan krijgen. En ik heb andere plannen om massaal dit toch wel, zeg maar. Dus mensen gaan wakker worden. We gaan mensen wakker worden in ieder geval. We gaan in ieder geval de informatie voor je smoel zetten. Dan moet je zelf bepalen wat je ermee gaat doen, zou ik zeggen. Hè? Maar dit is dan zeg maar de democratie en de vrijheid van meningsuiten die we hebben op deze fucking aarde. Ja, dus niet natuurlijk, hè. Maar goed, in ieder geval kan je op mijn website podcast, video's, sheets, monografieën en mijn boek. Laatst heb ik ook een aantal mensen die mijn boek wouden lezen gekregen. Dus die krijg je sowieso op Amazon en bol.com, mensen. Sommige mensen, normaal gesproken geef ik niet de digitale versie ervan, omdat natuurlijk ik wil dat mensen een beetje, ja, mijn werk een beetje ondersteunen. Nou, natuurlijk, ik probeer zeg maar niemand tegen te houden voor deze, zeg maar met deze kennis. Dus er is een paar digitale versies daar. Sommige mensen zetten het online, dus maar goed. Het heeft te maken met het ondersteunen van het werk. Ik ben niet boos, ik ga niet jou voor de rechter sturen en dat soort dingen, want ik ga niet naar ik bedoel, op een gegeven moment begrijp je, ik zet heel veel werk hierin, een bijdrage kan geen kwaad. Goedenavond Anna, welkom. Ja, dus, maar goed. Dit is een boek natuurlijk. En ik denk dat mensen moeten gaan begrijpen nu dat dit de oplossing is. En niet niks anders. Er is geen enkele regeringsstructuur. Er is geen enkele politieke structuur die ons problemen gaan oplossen. In fact, de politieke structuren en de religieuze structuren en de centrale geldstructuren,
die creëren alle problemen. En Einstein heeft het ook zelf gezegd, je kan een probleem niet oplossen met hetgene die het probleem heeft veroorzaakt. Dus met andere woorden, de regering, de politieke structuren, zeg maar, de geldstructuren en de religieuze structuren, die hebben het probleem gegenereerd. Dag Ivanisha, goedenavond, welkom. Ja? Dus je kan het probleem niet oplossen met hetzelfde instrument die het veroorzaakt. Dat gaat niet. En dat is het probleem. Dat is de reden waarom we in het probleem zitten, nog steeds, 2000 jaar later. Ja? Dus elke idioot na 2000 jaar zou wel begrijpen, oh, misschien moet ik iets anders proberen. Ja? Maar we zitten 2000 jaar met dezelfde bullshit, nog steeds. Nog steeds. Nou, heel veel succes. We gaan nog 2000 jaar, als we vandaag niet veranderen, gaan we nog 2000 jaar met dezelfde troep, gaan we het allemaal gewoon doen en dan niemand doet niks. Ja? Ik begin al te zeuren en zijn eigen piepen, dat weet ik. Dit is mijn laatste aflevering, dit is de laatste keer, over 3 maanden weer. En maar geloof me, met de Bijbel heb ik nog meer te piepen. Dus dit is eigenlijk niks. Ik zal iedereen adviseren ook om, zeg maar, de religie podcast. Dus de 2 bovenste zijn podcast, zijn luisterpodcast. Dus dan kan je, er zijn elk volgens mij 40 minuten of zo. Dat zijn in ieder geval korter dan dit verhaal. En dan heb je daar zeg maar, de onheilige drie-eenheid, waar ik ook zeg maar over de politieke structuren en een kort presentatie geef over de politieke structuren, de religie en het centrale geldsysteem. Daar heb ik het over eigenlijk. Dat zijn de 3 onheilige eenheid. Dus de onheilige drie-eenheid. En wij, zeg maar, als je meer wil weten daarover, dan zou ik je aanraden om die andere videopodcast van mij te beluisteren. Dat gaat over het occulte onthuld. Daar heb ik over alle occulte tradities samengevat. En wat ik nu ga doen is, ik ga het allemaal meer diepte in. Bijvoorbeeld de tarot heb ik ook besproken in het occulte onthuld. Maar nu ga ik meer diepte in. Ja, dus dan heb je dan die 2 zwarte covers die ik daar heb. Daar gaat die 2 over. Eentje is specifiek voor satanisme. Ik vind dat satanisme heel belangrijk is, omdat de meeste mensen die rondlopen zijn satanisten. En dat weten ze niet eens. Want satanisten of satanisme is helemaal geen mannetje of geen aanbidding van een mannetje met een vorkje en een staartje. Dat is het helemaal niet. Het is een gedachtegang. En als je die gedachtegang mee rondloopt, waar heel veel mensen ermee rondlopen, want ze worden geprogrammeerd door de fucking televisie en media en dingen op school die je hebt geleerd en al die dingen. Snap je? Dus als je dan tegen de natuurwetten ingaat, dan ben je een satanist en klaar. Ja, en heel vaak ook per definitie immoreel. Satanisten zijn immorele mensen. Dus daarom hebben we 95% tot 99% van de mensen die rondlopen zijn gewoon immorele mensen. En daarom moeten we aan onszelf werken en vandaar de tarot. Ik ben hier als een soort van persoon die, je kan zeggen, een bepaalde, ja, ik geef mijn tijd hier aan, hè, mensen. Dus dat is een bepaalde ik stop tijd in om deze dingen te maken voor jullie. Ik stop energie hierin, voor mezelf ook. Maar ik hoef het niet aan de mensen te vertellen. Maar als ik het niet doe, dan begrijp ik ook wat iemand moet het doen, laat me het even zo zeggen. Ja, ik ben helemaal geen Jezusfiguur, dus laat mensen jou niet gek maken hierover, want dat gevoel heb ik echt niet. Maar er zijn allemaal dingen ook om mensen tegen te houden, om naar voren te komen met informaties en naar voren te komen met bepaalde, met deze data. Ik zeg altijd, een goede leerkracht is iemand die het zelf doet en iemand die ook niet alleen maar het zelf doet, maar iemand die ook vertelt aan de mensen, want dit is de centrale boodschap van die elke quote-unquote lichtwerker moet hebben. Ja? Kracht hebben, macht en kunnen vliegen en al die dingen. Het zijn eigenlijk secundaire dingen. Dus als je naar de yogales gaat met een guru,
En die yogales die geeft jou alle soorten tools om je innerlijke kracht en macht allemaal wakker te maken. Ze zijn allemaal secundair. Machten en invloed en manipulatie en manifestatie zijn allemaal secundair aan de daadwerkelijke boodschap van alle goeroes. De daadwerkelijke boodschap van alle goeroes die je maar kan bedenken, moet gaat over natuurwetten en de mensen die deze wetten moeten gaan leren respecteren nu en bewust ermee kunnen omgaan. Want daar gaat het om. Voor de rest is het allemaal leuk, geweldig. Vandaag gaan we ook waarzeggerij hebben. Is ook allemaal leuk, geweldig. Oh, wanneer word ik dan? Krijg je dan mijn eerste miljoentje? Dat soort dingen. Allemaal leuk en geweldig. Maar de daadwerkelijke punt, de daadwerkelijke boodschap is: je moet wakker worden en beginnen bewust met de natuurwetten om te gaan. Dat is alle traditie heeft daarover. Zelfs als de tradities tegen jou zeggen van je moet gezond eten, dat heeft daarmee te maken. Want jouw lichaam die werkt ook op basis van die wetten. Want jij bent niet bewust bij het kloppen van je hart bijvoorbeeld. Je bent niet bewust van alles die dan geregeld wordt in je lichaam. Dat wordt door de natuurwetten gedaan. De natuurwet is degene die het allemaal voor je regelt. En als jij zeg maar slecht eet, dan ga je tegen de natuurwet. Dan heb je gezondigd. Dat is wat men zonde noemen. Ja? En dan als je dan zeg maar gezond mee omgaat met je lichaam, met je lijf, begrijp hoe het werkt. Je begrijpt welke type voeding je moet hebben. Tenminste in deze stadium van jezelf. Dat bevordert de natuurwet in je. En dan, als een consequentie, leef je langer. Snap je? Dus het is allemaal geen rocket science hoor. Maar niks is nieuws onder de zon. Dat zeg ik altijd. Dus wat ik ga bespreken, bestond altijd. Dat betekent ook, de waarheid is absoluut. Voor de mensen die denken, rondlopen ze van ja, mijn waarheid, jouw waarheid. Shut the fuck up. Want de zon die komt op vandaag, morgen en eeuwig. Dus je kan wel zeggen, ja, ik heb mijn opinie. Ja, dat is precies dat. Dat is je opinie. Dus niks anders. Ja. Dus ga niet lopen lullen als een idioot. Ja, het is mijn waarheid, jouw waarheid. Bestaat niet. Ja, bestaat de waarheid. En iedereen moet gewoon leren hun koel daaraan, zeg maar, te harmoniseren daarmee. En klaar. Daar heeft ons, de Tarot leert ons dat. De Rozenkruisers leren ons dat. Vrijmetselaren leert ons dat. Allerlei soorten morele, occulte traditie, die leert ons dat. Dat er bepaalde wetten zijn. Het zijn deterministische wetten. Ze bepalen wat de fuck gaat gebeuren. En dan jij met je fucking vrije wil. Want dan komen ze ook wel. Je vrije wil bestaat niet. Hè? Dat hoor ik altijd ook een beetje ook. Hè? Heel vaak zelfs. Met je vrije wil kies je om te harmoniseren of niet. Ja? Daarom ben je vrij. Want als je dan geen keuze zou hebben gehad, dan zou ik deze podcast overbodig zijn, want dan had je geen keuze. Dan moet je maar gewoon harmoniseren met de natuurwetten. Toch? Maar nu kies je om iets anders te doen. Daarom zitten we allemaal in de fucking pinari. Daarom moeten we dan gaan kiezen nu van, willen we dan nog steeds in die pinari zitten? Hebben we recht op? Of gaan we ons gedrag aanpassen en zeg maar onszelf uit deze shitzooi, satanische constructie weg te halen. Ja? Dus ik heb zoiets van, jullie kunnen kiezen. Ik heb al gekozen. En voor degenen die toch wel kiezen voor toch wel wat een andere uitkomst voor zijn eigen leven, er is hoop. Ja? Natuurlijk wil ik dat de hele mensheid dat kiest, maar ja, daar heb ik geen invloed op. Want vandaar de vrije wil. Ze willen ons ook leren dat vrije wil niet bestaat tegenwoordig. Dus we gaan vandaag, de laatste podcast, waarzeggerij. Begin ik al best wel pittig natuurlijk. Oké, dus we bespreken de geschiedenis een beetje van en de mythes rond waarzeggerij. En hoe de tarot zeg maar gebruikt kan worden voor waarzeggerij. En natuurlijk hebben we het aspect van zelfreflectie hebben we al gehad. Maar die ga ik vandaag nog een keertje benadrukken. Hoe belangrijk dat aspect is zelfs. En het is allebei zijn hulpmiddelen. Dus ik ga nu al van tevoren zeggen, ik zeg niet dat de waarzeggerij, dat wat de tarot gaat zeggen, dat niet waar is, ja of nee. Ik zeg alleen maar, het gebruiken voor waarzeggerij heeft een enigszins mindere waarde. Ja? Want als jij hebt begrepen wat we al die 12 weken bezig waren en wat ik heb uitgelegd, dan ga je begrijpen dat na 1 komt 2. En na 2 komt 3. En dan na 3 komt 4.
En dan 4,5. Dus als je dan in een bepaalde situatie zit, ja, en als wij dan begrijpen dat er wat natuurwetten zijn die zeg maar invloed op ons leven brengen, buitenaf en ook van binnenuit, ja, deze wetten die beïnvloeden ons leven, ja, dan weet je van als ik in een situatie A zit, dat de volgende situatie B gaat worden. Dan weet je het nu al. Ja? Dus dan zou de kaarten is in principe niet eens waarzeggerij. Waarzeggerij is alleen maar een woord die we gebruiken op het moment dat we de wetten niet begrijpen. Ja? Als we een wet begrijpen, hetzelfde als je dan mobiele telefoon hebt, laten we zeggen, 100 jaar geleden, dan zouden mensen zeggen van je doet aan magie of je doet aan, weet ik veel. Je bent een heks. Ja, laten we hem verbranden. Hij heeft een mobiele telefoon waar je dan op afstand mee kan communiceren. Ja? Het heeft te maken met wetenschap. Wetenschap zegt al weten. Het is de kunst van weten. Ja, het is wetenschap. Dus als je dat weet, dan is waarzeggerij niet echt waarzeggerij. Ja, maar vooruit maar, want dit vinden mensen leuk. Dus, ik heb hun aandacht tenminste hier, zodat ik dan over Zwarte Pieten en Sinterklaas. Wat heeft Zwarte Pieten en Sinterklaas te maken met waarzeggerij? Huh? Gaan we allemaal mee koppelen? Ja, op een of andere rare manier. En met gezeik gaan mensen toch wel horen. Want het moet gehoord worden. Want we moeten iets gaan doen met ons leven. Gewoon in het algemeen. Zodat we deze slavenconstructie, waar Sinterklaas ook mee te maken heeft natuurlijk, dat we dan eruit kunnen gaan. En dat we dan zeg maar iedereen op deze aardbol een vredig leven kan hebben. Niet alleen maar zeg maar de Europeanen of de mensen die zeg maar in Amerika wonen. Maar de hele wereldbol. Ja? En dan hoeven we dan zeg maar geen slaven te hebben. Tegenwoordig helemaal niet. Als we dan ook technologie hebben en dat soort dingen. Nou, natuurlijk mensen gaan zitten huilen van ja, ik heb geen werk meer. Ja. Leven wordt anders nu, hè. Ja. We gaan niet meer zeg maar slaven zijn. Waarzeggerij biedt een unieke combinatie eigenlijk van mystiek en zelfreflectie. Die de ziel aanspreekt. Nou, het zijn verschillende woorden die daar een uitleg verdienen. Mystiek. Mysticisme is eigenlijk praktijken, zoals waarzeggerij, ja, dat mensen doen die nog niet begrijpen hoe de wet werkt. Dus in enigszins, mysticisme heeft zijn wortel in occultisme. Occultisme is zijn kennis die verborgen is. Ja? Dus kennis die verborgen is, dat noemen we occultisme. Als de kennis verborgen voor je is, de kennis is verborgen voor je, maar je doet praktijken, ja, die dan harmoniseren met hetgene wat verborgen is, dat noemen we mysticisme. Ja? Sommige tradities zijn gewoon op basis van mysticisme. Ja? Er zijn bijvoorbeeld Roosterkruisers, heel vaak hebben ze praktijken ook, dat zijn mystieke praktijken. Ja? En heel vaak als de aanhanger of de Roosterkruiser, die nog niet helemaal volledig de kennis heeft van de natuurwet, maar toch die praktijk of die ritueel doet, dat is een vorm van mysticisme. Ja? Dus het is gewoon te maken met het persoon zelf. Maar op een gegeven moment, als jij dan de kennis hebt, dan is het niet meer mystiek. Je weet hoe het werkt, daarom doe je het ook. Ja? Dus heel vaak is het de combinatie van die twee dingen. Dus in het begin begrijp je niet waarom je het doet. En op een gegeven moment ga je begrijpen waarom je het doet. En dan blijf je het doen. Ja? Dus als het je helpt en als het blijkt goede praktijk te zijn en harmoniseert met de natuurwet, dan blijf je het doen. Ja? En zelfreflectie heeft te maken met jezelf in de spiegel kijken. En de ziel, nogmaals, is de emotie en de gedachtegangen. Wat ze dan ook geest noemen. Maar ik gebruik het woord gedachte, want dan ben ik wat meer specifieker bezig. Want als je dan je gedachten en je emoties trouwens, mensen denken dat hun gedachten van hunzelf zijn. Maar een gedachte eigenlijk heeft te maken met wat Carl Jung een beetje de collectieve onbewuste noemt.
Ja? Ik associeer gedachtegangen in principe in het collectieve onbewuste. Dat betekent dat het is collectief, zit je verbonden met de netwerk, de universele netwerk. En daarom krijg je opeens soms een idee. Ja? Het is niet van jou. Het is, jij bent niet de originator, de creator van je gedachten. Heel vaak heeft te maken met je ziel, heeft te maken met je persoonlijkheid, heeft te maken met heel veel aspecten waardoor gedachtegangen vanuit het boven naar je toe komen. En je gedachten, die regeren je emoties. Dus dan betekent dat die emoties ook niet van jou zijn. Als je het praktisch bekijkt. Ja? Natuurlijk heb jij een ziel, dus dat noem ik ook een persoonlijkheid. En de reden waarom de tarotkaarten zo goed werken voor, ik wil zeggen, waarzeggerij, maar ook voor zelfreflectie, is omdat symbolieken, die spreken je ziel aan. Ja? En in principe, symbolieken spreken je persoonlijkheid aan. Je associeert jezelf met. Ja? Dus dat is de reden waarom. Wat is waarzeggerij? Gebruiken van symbolen, het nog net over, om inzicht te krijgen in jezelf, situatie en toekomstige mogelijkheden. Dat is eigenlijk de definitie van waarzeggerij. Ja? Maar in principe, toekomst weten we al. Ja? Kijk, als wij, en ik hoop dat dit klinkt bij heel veel mensen, als wij continu de wereldbol kapot maken, ja? Want dit is de probleem met heel veel mensen in hun gedachten. Hun denken dat als ze slechte dingen blijven doen, dat ze dan toch wel op een of andere manier beloond worden. Hun kunnen alleen maar denken in de terminologie van mensenwetten. Dat als je de mensenwet overtreedt, dat de politie je komt en de politie pakt je en dan ga je in de gevangenis, dan ga je quote-unquote voor betalen. Ja? Dat is hoe mensen hun gedachtegang werken. Dus slecht doen in het optiek van het universum. Dat betekent bijvoorbeeld de hele aardbol volproppen met plastic en alles kapot maken. Dieren blijven vermoorden als ik weet niet wat. En al deze dingen blijven doen, waardoor de balans van de aardbol op een of andere manier wordt verstoord. Men denkt dat de aarde op een gegeven moment ons blijft belonen met onze foutieve gedrag. Dat als mensen zelf regels maken en zeggen van als je de regels niet volgt, krijg je dan zeg maar een soort straf. Als je hoger gaat bijvoorbeeld, we praten niet eens over God, praat gewoon over het universum. Klinkt het dan een klein beetje logisch als ik tegen jou zeg van ja, als het universum, dus de aardbol, die kan je ook zeggen van ja, als jij blijft vervuilen en blijft op deze manier, denk je niet dat er een bepaalde straf gaat komen, dat er een bepaald moment gaat komen en zeggen van ja, nou, nu is het genoeg geweest? Oh ja, men wordt, ja echt hè. Even zegt, men gelooft dat je wordt vergeven wanneer je in de hemel komt. Ja, heel veel mensen zullen heel erg verbaasd zijn dat als het doodgaan bestaat geen hemel. Mijn god, ik wil hun gezicht zien, niet uit. Dus laten we even een korte geschiedenis bespreken rondom waarzeggerij en een aantal mythes doodschieten, zou ik zeggen. De waarzeggerij bestaat al jaren natuurlijk. Al vanaf de tijden, ik zou zelf voor de tijden van Egypte zelfs. En waardoor ze dan, zeg maar, ze gebruiken dierensporen of in Oud-Egypte, in Griekenland hadden ze dat allemaal ook. In principe kan je als waarzegger kan je alles gebruiken. Je kan een stukje haar gebruiken, een stukje. En dan. Het punt is, ik ga jullie zeg maar zo direct leren hoe het werkt uiteindelijk. Maar het punt is dat je dan afspraak maakt. Maar de oorsprong is duizenden jaren al, dus voor de tarotkaarten. Dus waarzeggerij is niet begonnen met de tarotkaarten. Ja? Maar de tarot zelf hebben we al besproken in de eerste aflevering. Herhaal ik een klein beetje hier. Heeft deels, ik zeg ook deels, zijn wortels in de middeleeuwse
in Italië. Tarocchi. Ja. Maar er werd later is geassocieerd met de waarzeggerij ook door de Hermetische traditie. Die vervolgens ook de Hermetische traditie heeft zijn wortel in Egypte. Ja, dat gaan we niet eens over discussiëren, want dat is gewoon, dat staat gewoon vast. Ja, dus nu is de tarot helemaal beïnvloed door Egypte. Ik heb dit hiervoor ook over gehad. De tarot, die heeft zeker weten zijn wortels in Egypte, maar voor degenen die dan pretenderen dat dat niet zo is, dan heb ik zoiets van, oké, prima. Het heeft symbolen van de middeleeuwen, koningen en noem maar op. Maar de gedachtegang van de vader, wat ik dan noem de meta-archetype, de vader, de moeder, de zoon en de dochter, dat we dan al die tijd erover hadden, die komt ook voor in de tarot. En dat zijn gewoon eeuwenoude gedachtegangen. Dus het is misschien niet precies specifiek de benaming van de Egyptische goden, maar dat heeft geen enkele traditie trouwens. Behalve de Egyptische traditie zelf. Ja? Maar het heeft wel sporen van Egypte. Daarom zeg ik altijd, het komt nou eenmaal vandaar. En ik weet ook wel waarom ze het doen. Omdat natuurlijk Egypte is een Afrikaans land. En ja, dan gaan we weer natuurlijk met die slavenverhaal. Ja, maar er is geen andere optie dat al een Europeaan die zegt, maar ja, de kennis die we hebben komt niet uit Egypte. Ja, het komt uit onszelf. Oké, cool. Wat jij leuk vindt. Ja, uiteindelijk kan het. En trouwens, het komt niet eens uit Egypte, het komt zelfs voor Egypte. Dat praten we over Atlantis en dat zijn andere dingen die helemaal mythisch zijn voor mensen die voor het eerst dit kijken. Dus, maar goed. Veel voorkomende misvattingen. Tarot is magisch. Ja, het voorspelt je lot. Ja, tarot biedt reflectie eigenlijk en geen determinisme. Dat zijn de natuurwetten. Ja. En zelfs dan heb je vrije wil om te kiezen om iets te doen, ja of nee. Dus eigenlijk, zelfs mensen die quote-unquote beweren dat ze dan in het verleden zijn gegaan en terug zijn gekomen in het heden en in de toekomst zijn gegaan. Al deze dingen, die zijn allemaal. Kijk, als deze dingen mogelijk waren, dan zou vrije wil niet mogelijk. Dat is wat ze willen dan ook. Hè? Dat mensen denken dat vrije wil niet geldt. Dat vrije wil niet bestaat. Dat een of andere wezen, dus God, die heeft bepaald wat je lot is in het leven. En dat je dan vervolgens niet kan besluiten om een andere weg te nemen. Nou, elke dag word je wakker en je besluit toch om te gaan eten. Want als je dan je lot is om niet te gaan eten, dan eet je toch niet. Maar je wordt wakker, je kiest om iets te doen elke dag. Ja? Ook al is het een beetje een automatisme, maar je kiest. En je kan zeggen van, dan kan je een dag wakker worden en zeggen, ik ga niet meer eten. Ja? Dus er is een combinatie van beide. De wetten, die zijn deterministisch. Dat betekent dat als jij keuze hebt gemaakt, A, gevolg daarvan is B. Maar als je keuze hebt gemaakt C, gevolg daarvan is D. Dus ook al ga je in de toekomst, in het verleden, ook al zijn al deze dingen mogelijk, het verleden kan je niet meer aanpassen, dat staat vast. Maar in de toekomst kan je nog steeds keuzes maken. Dus de toekomst kan je niet echt voorspellen. De toekomst kan je benaderen. Dat betekent, als je keuze aanneemt, dan heb je, hoogwaarschijnlijk krijg je dan resultaat B. Na 1 komt 2. Ja? Dat is wat de wet bepaalt. Wet zegt, na 1 komt 2. Dat zegt wet. Ja? Dus misvatting. Dus toekomst bekijken, dat is het niet echt. Het heeft te maken met, als jij op dit moment deze keuze maakt, dit wordt dan het verhaal in de toekomst. Oké? Dus als jij op dit moment bijvoorbeeld geen goede keuze maakt, dan is automatisch de resultaat geen goede resultaat. Als je een goede keuze maakt, dan is automatisch het resultaat een goede resultaat. Dus wat ook een mythe is dat alleen genezers en zieners kunnen tarotkaarten gebruiken. Dat is allemaal onzin. Iedereen kan het doen. In werkelijkheid, tarotkaarten zijn een symbolisch hulpmiddel.
En iedereen kan het leren en gebruiken. Ik zou zelf iedereen aanraden om het zelf te doen en niemand betalen. Als jij iemand gaat betalen om je zogenaamde toekomst te lezen, dan neem ik je heel erg kwalijk. Want in plaats van mij donatie te geven om dit werk te ondersteunen, ga je een idioot zeg maar geld geven om tarot voor je te lezen die je zelf kan doen, die je fucking zelf leert om te doen hier. Snap je? Dan ben je echt een Mongool, zou ik zeggen. En dan is je geld gewoon allemaal in de fucking prullenbak. Ja? Dus op een manier, je krijgt hier gewoon voorbeelden genoeg zo direct hoe je het zelf kan doen. Dus er hoeft niemand voor te hebben. En ik ga jou vertellen, de meeste waarzeggers die gebruiken de meest beginnende aspect van tarot ook nog eens een keertje. Daar heb je ook helemaal niks aan. Dus daar hebben we een klein beetje over gehad, de evolutie van de tarot zelf. De tarot natuurlijk is gekomen van horen zeggen van een kaartenspel. Ik denk persoonlijk, dit is mijn eigen opinie trouwens, dat de tarot niet, ze zeggen, verschillende boeken over de tarot, die zegt, de tarot is begonnen als een kaartenspel. Ik ga je vertellen, de occultisten, die zijn vaker wat meer geïnformeerd dan de gemiddelde mens. Ik kan mij niet voorstellen dat als deze mensen een traditie worden starten, of dat ze dan bepaalde tools aan de mensheid worden geven, dat ze het toeval hebben. Het is geen toeval. Het is niet van, oh, laten we even gezellig een kaartenspel. De kaartenspel, ik ga je vertellen en ik denk dat ik dit ook al heb besproken in de eerste editie, in de eerste aflevering. De reden waarom ze de kaarten hebben gecreëerd, dat is de echte reden. Ja? Boeken zullen zeggen van het kaartenspel, waarzeggerij en soort dingen. Maar de echte reden is, men werd vermoord als je mensen vertelt dat jij heerser bent van je eigen leven. Begrijp je wel dat dat een bedreiging is van het huidige systeem? Het systeem van regering. De regering wil controle hebben over de populatie. Want hun willen dat dingen, als ze A zeggen, dat A gedaan wordt. Als B gezegd, dat B gedaan wordt. Hun willen controle hebben, want als ze zeggen van, we gaan nu deze wet doorvoeren, dat iedereen aan die wetten moet luisteren. Begrijp je dit? En als iemand zegt van, nee, jij moet moreel zijn en jij moet zelf bepalen wat je doet in je leven, dat de huidige structuren dat niet leuk vinden. Als je dat kan begrijpen, dan begrijp je waarom tarot gemaakt is, zodat je dan zeg maar dezelfde fucking boodschap van vrijheid kan geven, ja, maar onder de pretentie van, oh, het is een kaartenspel, of oh, het is waarzeggerij, is allemaal onzin, joh. Zodat als mensen zoals ik naar voren komen en zegt tegen jou van, mensen, jullie zijn slaven en jullie moeten zeg maar je slaven toestand veranderen door moreel te worden, door vrijheid te eisen en zeggen van, ik ga niet zeg maar doen wat anderen je zeggen, omdat jij zelf moreel genoeg bent en begrijpt hoe de wetten van de natuur werken en zelf een morele keuze, want daar heb je recht op, helemaal boven in het universum tot de top van de piramide, de echte piramide, niet de Illuminati fucking piramide van neppe mensen, maar de echte top van de piramide die dan zeg maar daar de heerser van het universum zelf zit, bij wijze van spreken, die jou het recht heeft gegeven om moreel te zijn en morele keuzes te maken. Dus dat betekent als de regering jou zegt van ja, je moet een immorele keuze maken, Glenn, dan zeg je nee, dat ga ik niet doen. Dat je het recht hebt om te zeggen van gaan we niet doen. Ja? Als je dat begrijpt, dan begrijp je ook waarom de tarotkaart is gecreëerd. Daarom zijn de meeste tradities die nu naar voren ook komen, openlijk. Vrijmetselaar, die was ook een tijdje, zeg maar, wat ze dan noemen, ondergronds. Heel veel tradities die gaan ondergronds. Ja, op het moment dat de regering heel erg bedreigend wordt. Ja, dan gaan ze ondergronds. Dan kan je alleen maar via op mondreclame kan je zeggen, krijg je te horen van die tradities. Ja, en dan kan je jezelf aansluiten om die kennis tot je te nemen, zodat jij niet een slaaf bent. Ja, dus die waren. En in de tussentijd hebben
politieke mensen, een politieke figuren ook geïnfiltreerd, waardoor er heel veel corruptie ook plaats heeft gevonden daarin, in die tradities. Dus ja, vandaar dat je dan zeg maar heel veel onzin ook krijgt in die tradities, want alles geven ze je behalve dit, want de macht willen ze blijven houden. En ik ben hier en zolang God bestaat, zolang ik mezelf bestaat, ja, en zolang het universum mij kracht geeft en ademhaling, mijn hele missie is te vertellen dat slavernij moet stoppen. In al zijn vormen. Dus, laat me het even anders zeggen. Je kan niet met een één voet binnen en één voet buiten zitten. Dat betekent, je kan niet zeggen van, oh, voor een aantal dingen accepteer ik slavernij wel, maar voor een aantal andere dingen accepteer ik slavernij niet. Dus dat is wat Jezus bedoelt van, of ben je voor mij, of ben je tegen mij. Ja, dat is ook wat het universum zegt. Of ben je pro het universum, of ben je tegen het universum. Je kan niet een beetje tegen en een beetje pro zijn. Je kan niet een beetje zwanger zijn. Of ben je fucking zwanger, of ben je niet zwanger. Ja, dus dit is de keuze die iedereen heeft. Ja, de keuze om te kiezen voor waarheid, of om te zeggen van ja, ik blijf gewoon in mijn fucking fantasie leven. Wat brengt mij tot het nog een keer op de thema van Sinterklaasje. Ja? Dus als jij zegt van ja, nou, ik accepteer de regering, dan kan je je voorstellen dat je zegt van ja, ik accepteer Sinterklaas ook. Maar als je zegt van ja, ik accepteer sommige regels van de regering niet, nou, je hebt toch slavernij geaccepteerd? Dus dan kan je dan niet zeggen van ja, sommige regels van de wet van de regering wil ik niet doen. Nou, je hebt toch geaccepteerd dat ze daar zijn. Dus of accepteer je ze als één geheel, of zeg je van nee, ik ben een anarchist, zoals ik. En ik ben een moreel persoon, want ik begrijp hoe de natuurwet werkt. Ik maak niemand dood. Dus laten we maar gewoon met fucking rust. Dat is allemaal niet zo moeilijk hoor. En dat is dan juist, mensen willen alleen maar cherrypicken. Alleen maar cherrypicken. Ja, ik wil wel toch wel een regering hebben, want ik krijg geld van ze. Daarom wil ik ze wel toch wel een klein beetje ondersteunen. Wel, laat me even vertellen, als je vrij bent, heb je ze niet nodig. Sterker nog, zij maken jou onafhankelijk van hun, omdat wanneer je werkt, moet je ze geld geven om vervolgens weer geld terug te vragen. Nou, hartstikke handig is dat, ja. En van de mensen die het kunnen werken, gaan me niet vertellen dat je niet iets gaat doen met je leven. Doe normaal, man. Zelfs toen ik fucking 10 jaar geen werk had ik dan nog steeds 10 jaar heel productief was ik bezig. Lullen, man. Je moet gewoon productief bezig zijn. Doe iets dat je jezelf zeg maar ontwikkelt. En doe iets dat de anderen ook voordelen aan hebben. Dus je naaste. Ja? Als je niks te doen hebt, ga gewoon helpen zeg maar op de boerderij of zo. Er zijn genoeg werk hoor. Maar nee, dat doen we niet natuurlijk, want we willen gewoon lekker Netflix gaan kijken. En lekker gewoon van de slavenhandel wil je gewoon geld ontvangen, zodat je je lekker leven kan hebben. Oh, je gaat pijn hebben, joh. Dus zelfs die psychologen zoals Carl Jung, daarom heb ik Carl Jung genomen in ieder geval bij de grote arcana. Die hebben dit verhaal, Carl Jung is een psycholoog, ja, die heeft de tarot gebruikt voor zijn werk. Kan je alles zeggen wat je wil, maar dat heeft hij gedaan. Alsjeblieft. Dus, zelfreflectie van de tarot. De tarot biedt natuurlijk een spiegel waar je jezelf in kan zien. Ja? En dan zeg maar, het is ook bedoeld om de innerlijke wereld beter te begrijpen. Wat ik bedoel met de innerlijke wereld is je gedachte, je emotie en je actie. En het bijzondere je gedachte en je emotie, want die bepalen je actie. Ja? Dus als je je gedachten niet begrijpt, hoe je gedachte werkt, en als je emotie niet begrijpt, dan kan je de tarot gebruiken om een betere beeld te krijgen daarvan. Wat het allemaal inhoudt. Dat is de tarot. Ja? Dan krijg je bijvoorbeeld kaarten zoals de hoge priesters. Ja? En die roepen je aan om bijvoorbeeld een soort van zelfreflectie te doen. En je onbewuste te verkennen zelfs.
Ja? En de symboliek, zoals ik net in het begin zei, die roept persoonlijke associaties op. Ja? En dan daardoor bevordert dat zelfinzicht. Dus omdat je dan associeert met symbolen. Daarom in marketing en zo worden ook symbolen heel erg gebruikt. Want je gaat ermee associëren, kleuren ook. Maar dat heb ik, vorige seizoenen heb ik hierover ook gehad. Ja, kleuren, symbolen, die roepen gedachten op. Die roepen ook emoties op, omdat ze gedachten oproepen. Dus als jij begrijpt hoe je hersen werkt, dat je dan gedachten met elkaar koppelen. Je hebt een één hoofdgedachte, quote-unquote, ja, of een hoofdsymbool. En die roept allerlei soorten kleuren in je hoofd. Die roept de geuren in je op, gevoelens, et cetera, et cetera. Zo werkt je hersenen. Ja? Dus, maar voor voorspel, de tarotkaart weerspiegelen waarschijnlijkheden. Ja? Geen absolute toekomst. Bijvoorbeeld, als je de Raad van Fortuin krijgt, ja, dan moet je niet denken dat het dan specifiek iets is. Het heeft te maken met cyclus. Dus als je dan het Raad van Fortuin krijgt als tarotkaart, dan heeft het te maken met, waarschijnlijk ga ik een cyclus in. Iets dat continuïteit biedt. Ja? Dus wat ik heel graag wil, maar ik weet zeker dat niet iedereen die dit advies gaat volgen. Maar aanvankelijk, tenminste heb je het op de juiste manier gehoord. Jij doet ermee wat je wil. Wat ik heel graag wil is dat je je gezonde verstand gebruikt. Ja? Dus de zelfreflectie ten opzichte van de voorspelling. Ja? Nogmaals, voorspelling, de toekomst kan je eigenlijk niet voorspellen. Dat kan niet. Wat je kan doen is, wat gebeurd is, je hebt op dit moment een bepaalde staat van zijn. Als jij op deze manier blijft, dit is de waarschijnlijke. Daarom kan je de kaart nu gebruiken. Dan krijg je een antwoord. En dan 10 minuten later doe je dezelfde fucking ding. Dan krijg je helemaal een andere advies. Ja? Omdat het te maken heeft met je staat van zijn. En die verandert continu. Ja? Dus het biedt zelfreflectie. Het biedt bepaalde inzicht. En dus probeer met een gezond verstand en balans hiermee om te gaan. Ja? Maar nogmaals, je kan waarzeggerij, je kan alles gebruiken. Je kan haren gebruiken, je kan alle soorten objecten gebruiken om zogenaamde waarzegger te zijn. Het idee is om iets dat abstract is, concreet te brengen. In je concrete situatie. Heel veel mensen hebben problemen hiermee. Ja? Van abstract naar concreet. En wat ik ook altijd zeg, van concreet naar abstract. Ja? Dus als je dan zeg maar elke week, als je begrijpt dat vandaag, we zitten op dinsdag, dit is de tweede, of sommigen zeggen zelfs de derde dag van de week. Als je zondag de eerste dag neemt, maandag de tweede, dan is vandaag de derde dag. Ja? Dan begrijp je dat de hele jaar door hebben we dinsdagen. Ja? Want het is een cyclus. En dan kan je begrijpen, dus dat betekent, we gaan terug naar dinsdag. Dan gaan we weer woensdag, donderdag, vrijdag, zaterdag, zondag, maandag. En dan krijgen we weer dinsdag. Ik herken daar een cyclus. Ja? Dat is wat genoemd wordt abstract. En dan breng je het concreet, dan zie je, ik ben hier in de cyclus. Ja? Dus als cyclus een wet is, want dat is het ook, cyclus is een wet. Dan kan jij bijvoorbeeld de kleine arcana gebruiken, die van 1 tot 10 is. En dan weet je van, als ik op 10 komt, dat is tijd nu om weer naar 1 te gaan. Want het blijft gewoon doorgaan. Dat is het leven. Dat is wat ze zeggen, dat leven heeft zijn ups en downs. Ups en downs, ups en downs. Ja? Je hebt dagen die hartstikke goed gaan en dagen die hartstikke kut zijn. Maar begrijp dat morgen een andere dag is en je bent verder in die fucking cyclus. Dus dan zeg maar, hoop is er. Ja? Dus, maar begrijp dit concept en gebruik je gezonde verstand. Want we gaan nu kaartenlegging bespreken. We hebben nog 15 minuten, dan gaan we dat doen. En dan hebben we dan zeg maar het hele seizoen afgesloten. Ik heb geprobeerd zoveel mogelijk kaartenlegging, de gebruikelijke leggingen te presenteren. En ik heb ook natuurlijk hun interpretatie.
Nogmaals, deze sheets zijn allemaal beschikbaar op mijn website, thegreatwordexperience.com. Ga het niet in de Google zetten, want nogmaals, Google die heeft het als je shadow bent. Mijn boodschap blijkbaar is ja, volgens hun zeggen, gevaarlijk. Maar we gaan gewoon door met het grote werk, want dat moet gedaan worden. Het grote werk is het werk aan jezelf werken. Ja? En ze willen natuurlijk niet dat je aan jezelf werkt. Ze willen dat je dom blijft en gewoon achter hun advies volgt. Dat is wat men wil. Het graagst. Willen ze dat je gewoon doet wat de regering zegt en wat de pastor wil zeggen, wat de pastor zegt en wat de bankje zegt. Dat je hele leven naar de fucking moeren stuurt. Maar goed. Ik heb de gebruikelijke leggingen. Dus laten we starten met het Keltisch kruis. Dit is de meest gebruikte, zeg maar zelfs. Ik vind het zelf een hele complex, groot woord, maar het is niet simpel in ieder geval. Maar het is een uitgebreide legging van 10 kaarten. Ja? En het is vooral bedoeld voor diepgaande analyse over een bepaalde situatie. Dus daar zie je bijvoorbeeld, leg je eerst de eerste kaart, dan zie je op 1, dat is dan de situatie. Trouwens, je moet, als ik jou was, zou ik deze sheet gewoon downloaden of zo. En dan zou ik dan zeg maar bij het leggen van de kaart of dit gewoon opschrijven. En dan bij het leggen, dan kan je dit allemaal, dan weet je wat is. Dan hoef je dat niet te memoriseren. Maar ja, als je een echte waarzegger wil worden, dan moet je het wel memoriseren. Ja, tot jezelf nemen. Maar je kan het zelf voor jezelf dit doen. Je kan je situatie plaatsen. Zeg maar de eerste kaart die vertegenwoordigt je situatie. De tweede kaart is dan de uitdaging. De derde kaart is dan je focus. Vierde kaart is verleden. Vijfde kaart is mogelijkheden. Dan heb je dan te maken over toekomst. Dat is 6. 7 is kracht. 8 is omgeving. En 9 is hoop. En 10 is uitkomst. Dus dan zet je gewoon die 10 kaarten zo. En dan kan je die kaarten interpreteren. En de interpretatie van die kaarten heb je al. Dat was de hele 12 afleveringen. Daarom is dit belangrijk om te weten. Nu kan je het op de juiste manier gebruiken hier. Ja? Normaal gesproken wordt de grote arcana gebruikt. Ja? En ik zou je ook aanraden om de grote arcana te gebruiken. Maar desalniettemin, en ik ga het zo direct ook bespreken. Er zijn ook momenten waar je de kleine arcana kan gebruiken hoor. Dat zou ik zelf doen. Ik vind het ook zelf leuk om te doen, om de kleine arcana te gebruiken, om situaties in mijn dagelijks leven te analyseren. Maar ja, een dag die gaat zo voorbij. Dus, maar goed. Je hebt de 3 kaartlegging. 1, 2, 3. Dit is een eenvoudige legging. Eigenlijk voor beginners. De meeste waarzeggers die gebruiken dit. En het is heel simpel. De eerste kaart leg je bewust en de andere kaart trek je even. Nee. Je legt ze allemaal random. Je legt ze allemaal random. Je hoeft niet te bewuste. Je legt ze allemaal random. Die hier ook. Het is gewoon random leggen. Gewoon pap, pap, pap. Je gaat het, de kaarten een beetje ja, door elkaar gooien, zeg maar. En dan pak je gewoon uit de bundel pak je een kaart en dan begin je gewoon op deze manier te leggen. Gewoon random. Ja. En dit ook. 1, 2, 3. En dan dit is zeg maar geschikt voor snelle inzicht en het is eigenlijk voor beginners. Dus iedereen die wil beginnen kan hiermee beginnen. En ik moet eerlijk zeggen, en nogmaals, en dat heeft te maken met andere dingen die ik nu niet ga bespreken. Als je het op deze manier doet, gewoon random, is heel erg on point zelfs. Je gaat heel veel mensen gaan versteld staan hoe on point die kaarten zijn. Oké? Nogmaals, dat betekent niet dat deterministisch, dat gewoon hetgene is dat gaat gebeuren. Het geeft alleen maar aan, dit is jouw situatie, gisteren, dit is vandaag en dit
Als het zo door blijft gaan, het gaat het worden. Ja? Dus dan krijg je bijvoorbeeld hier, bijvoorbeeld als de dwaas in de eerste zit, is het verleden, dan zou dat bijvoorbeeld een nieuw begin vertegenwoordigen. De kluizenaar is heden, introspectie. En de zon, toekomst, is verlichting en succes. Dus dan kan je op die manier, zeg maar, leggen. Ja? Dus zeggen, als je nu een beetje jezelf een zelfreflectie doet in jezelf, dat is dan nummer 2. Als dat op nummer 2 staat, dus betekent nu jezelf inspecteren. Ja? Dan, als je dat doet, en natuurlijk jezelf aanpast, dan zou de toekomst zonnig eruit zien. Als je dan de zon hebt op nummer 3. Ja? Dus dat is hetgene wat het betekent eigenlijk. En dan heb je dan 7, de kaartweek. Ja, zeg maar een kaart voor elke dag van de week. Ja? Dus een leggen met 7 kaarten, ideaal voor de tijdanalyse. Dus dit is natuurlijk ideaal voor tijdanalyse van 7. Hè? Dus als je een cyclus hebt van 7 stadia, dan is dit ideaal. Maar je kan zelf, wat we ook gaan doen, we hebben ook een jaarlegging, een weeklegging. En je kan ook daglegging hebben. Moet je 30 kaarten ergens vandaan halen. Ja. Dus, maar dit is een weeklegging. Het is, elke kaart vertegenwoordigt een dag of een fase in de cyclus, een tijdsperiode. Dus het helpt bij het plannen van je reis. Het plannen van acties. Ja? Gedurende je week. Ja, dus 1 is verleden, 2 is heden, 3 is invloed, 4 is kern, 5 is invloed weer en 6 is doen en 7 is toekomst. Dit is een sterrenpatroon. Voor mij is dit zelf een beetje een van de leukere. Het is een 6 kaartenlegging eigenlijk. En het is bedoeld voor, niet alleen maar voor relaties, maar ook voor liefdesrelaties zelfs. Of interacties met mensen. Dus als jij bijvoorbeeld een interactie hebt met bepaalde mensen. En je wil die relatie toetsen. Dan zou ik deze gebruiken. En dan op nummer 1, dan ben jij. Op nummer 2, dan is dan de andere persoon. Die zit dan tegenover jou. Dus dan zie je ook, de 3 is in het midden. En niet de 2. De 2 is tegenover, dus de tegenovergestelde van jou, zeg maar. Dus 1 is ben jij, de eigen beeld. Dus jouw eigen beeld in de relatie. Dus dat is, als je dat op plaats 1 zet, dat is het hoe jij denkt over de relatie. Op plaats 2, hoe de andere persoon jou, zeg maar, hoe jij, zeg maar, die andere persoon. Het heeft te maken met jou, by the way. Het heeft niks te maken met die andere persoon. Het heeft te maken met hoe jij die andere persoon ziet. Dus dat is op nummer 2. Dus het gaat wel over die andere persoon, maar hoe jij die andere persoon ziet in de relatie. En dan 3 is de relatie zelf, de samenvatting ervan. En nummer 4 is de verwachting, wat jij wil. En de 5 is dan de, even kijken. De 5 is dan, de 4 is de verwachting, de 5 is dan de kracht. Ja, of hoe de relatie beide beter maakt, zeg maar. En 6 is dan de zwakheden. Of de uitdagingen en pijnpunten van de relatie. En een voorbeeld bijvoorbeeld. Als je op geliefde hebt op plaats 5, kracht, dan wijst op een sterke verbinding of een harmonie. Dus als je dan de geliefde op 5 hebt, dat is de bedoeling. Dat is wat hij bedoelt. Dat je relatie met die persoon krachtig is en harmonieus. Ja? Dat is dan ook de kracht van de relatie. Dat is wat hij bedoelt. De kracht van de relatie is jullie harmonie en jullie verbinding. Ja? Oké. We zijn er bijna, mensen.
Dit is de piramidelegging. Is een bijzondere. Het is ook een legging van 6 kaarten. Ja, in een piramidevorm. Maar de structuur is de onderste kaart. De onderste kaart is de onderste 3 kaarten. Dus de huidige situatie en de basis, het fundament. De middelste is obstakel en kansen. En de bovenste is uiteindelijk de 1 kaart, is uiteindelijk het doel. Ja? Ja, de chatbericht blijft hangen in beeld. Ja, kijk, Ivanisha, sowieso, dit is de Pika Pika, kennen jullie? Ja, dankjewel. Ivanisha, maar dit wordt sowieso ook, de sheets die zijn beschikbaar. Ja, dus ja, de sheets zijn beschikbaar, dus je kan het helemaal compleet krijgen. Zonder teksten erbij, in ieder geval. Dus op 1 is het verleden, 2 is heden, 3 is toekomst, 4 is oorzaak of obstakel, 5 is gevolg of kansen, en 6 is de samenvatting, het doel of het advies. Ja, dus is de piramide. Dus het helpt je gefocust te blijven op concrete doelen. Dit gebruik je daarvoor. Ja? Elke legging heeft eigenlijk een doel. Hè? En dat heb ik ook beschreven. Dus heb ik ook, als het goed is, heb ik het ook uitgelegd. Maar als je dat niet compleet begrijpt, dan ga terug en lees de teksten nog een keer. Want ik heb hier uitgebreide beschrijvingen en structuur en voordelen. Dus die krijg je bij alle kaarten. Dit is de spiegellegging. Nou, er zijn verschillende spiegelleggingen, maar wat ik hiermee bedoel is de hermiet. De legging van de hermiet. Ja? Het is een 5 kaarten legging. Ontworpen voor introspectie en zelfanalyse. Het heeft te maken met jezelf. Daarom heet het ook de hermietlegging. De spiegellegging. Je ziet jezelf in de spiegel. Ja? Bij uitstek is dit geschikt voor verkennen van innerlijke conflicten. Dus als je innerlijke conflicten hebt, zou ik zeggen, gebruik deze. En het gaat over, nummer 1 is het onderwerp. Nummer 2 is toevoeging of uitleg op kaart 1. Nummer 3 is actie, die geïnitieerd moet worden door jou. Dus wat je moet doen om die conflicten op te lossen. Nummer 4 is een soort van uitleg op nummer 3. En nummer 5 is het doel van jouw actie. Dus wat het uiteindelijk gaat opleveren. Als je die actie doet. Maar het is puur bedoeld voor zelfreflectie. En dan heb je gewoon 5 kaarten voor je. En nogmaals, gewoon de kaarten in de war gooien, zeg maar, zou je zeggen. En dan kaarten gewoon leggen. 1, 2, 3, 4, 5. En dan lees het gewoon. Ik weet het niet al, heel veel mensen gaan vandaag al deze dingen doen. De meest simpele is de 3. Ja, verleden, heden en toekomst. Begin daarmee. En dan doe je dan deze. Dit is voor jezelf. Ja. Je kan een vraag stellen. En dan de kaarten leggen. Bijvoorbeeld, je kan bij de 3 kaartenlegging kan je een vraag stellen. En dan de 3 kaarten leggen. Ja. En dan krijg je antwoord. Wat het daarvoor was, wat het nu is en wat het gaat worden. Ja. Het raad van het jaar, dat is dan de 12 kaartenlegging. Eigenlijk hetzelfde idee is 12, is 13. Maar soms zie je dit als 12. Maar ik vind de 13 versie leuker, omdat de 13 heb je dan het doel in het midden, wat je wil bereiken. En dan kan je dan door de jaren heen, kan je dan de cyclus zien van het bereiken van dat doel. Dus het helpt bij het plannen en voorbereiden op veranderingen en uitdagingen in het jaar. Ja? Ja, het innerlijke conflicten en vragen, inderdaad. Dan moet je gewoon die 5 kaarten gebruiken, Vanisha. En dan ja, de 5 legging. Dat is, daarom is dit eigenlijk voor de persoon. Je hoeft naar niemand te gaan, je doet het zelf gewoon. Je hoeft nergens naartoe te gaan. Gewoon doe het zelf thuis. Leer de betekenissen gewoon, je hebt ze allemaal. En dan kan je de kaarten leggen en dan is het klaar. Ja, dit is voor het hele jaar. Dus zeg maar, we gaan binnenkort nieuw jaar in. En dan kan je dit leggen voor 2025, zou ik zeggen. En dan zeg je van, ik heb een doel. Dat is het nummer 13. En dan elke nummer is het nummer van een maand. Dat is makkelijk. Dat is niet zo moeilijk. Daarom heb ik hier de nummering niet gezet. Het heeft geen zin. Ja, nummer 1 is januari en dan nummer 12 is december. Dus dan begrijp je dat. Nummer 13 is gewoon het doel voor het jaar. Ja? Dus dan gaat hij jou vertellen hoe je met die doel omgaat het hele jaar door. Nogmaals,
een algemene overzicht, abstract. En dan moet je het naar je eigen leven vertalen. Ja? Nu heb ik hier wat ik dan noem het eigen padlegging. Ja hoor, ik ga ook daar naartoe. Het eigen padlegging. Want ik wil dat jij begrijpt, deze leggingen zijn er wel. Maar het beste is je eigen leggingen te creëren. Je moet zeg maar elke type legging, elke kaart, moet je dan gewoon zelf bepalen wat het betekent. En dan ga je je kaart door de war zetten en dan leg je hem gewoon neer. En dan krijg je antwoord. Ja? Want het heeft te maken met jou. Het heeft niks te maken met de kaarten. Het heeft niks te maken met niks van die dingen. Daarom heb ik nu een eigen padlegging. Zoals ze zeggen in het Engels, to make a point. Ja? Om een punt over te brengen. Je kan zelf je kaartenstructuur bedenken. Ja? Ja, je kan, ja, Ivanish, als je wil. Als je zeg maar een vraag voor het nieuwe jaar hebt of een wens hebt voor het nieuwe jaar, dan leg je dat in het midden en dan zet je die 12 kaarten eromheen. Dan leg je op kaart 1, 2 en dan weet je hoe de progressie is per maand. Dus wat je dan die uitdaging is voor die maand. Je kan het ook combineren met de 12 jaarkaarten, dus zeg maar de jaarlegging met de weeklegging. Dan zeg je van, oké, ik wil ook een algemene overzicht hebben van de weken, die 52 weken van het jaar. Een algemene overzicht, gemiddelde overzicht. Ja? En natuurlijk elke week, als je een weeklegging gebruikt, is het voor elke week anders natuurlijk. Maar je kan ook vragen van, ik wil het een algemene weekoverzicht van het hele jaar. Dus dan gebruik je de 12 legging voor het jaar zelf en de weeklegging voor een gemiddelde informatie, gemiddelde overzicht van de week. Van de weken, de 52 weken in het jaar dat volgt. Ja? Er is wel één ding. In het algemeen hebben we 13 maanden. Hè? En ik weet dat heel veel mensen, dat wij werken met 12 maanden. Maar eigenlijk hebben we 13 maanden. Maar goed, dat zie je wel, want de maand heeft eigenlijk 4 weken. We hebben 52 weken. Die mooi gedeeld kunnen worden door de 4 weken kunnen, zeg maar, een maand is 4 weken, sorry. Dat is 28 dagen. En die kunnen mooi in 13 maanden passen. Dan heb je dan 13 gelijke maanden van 4 weken. Okay? Waarom het 12 maanden heeft te maken met heel veel dingen. Maar ik kan je één ding vertellen. Dat is omdat jij dan de ene maand gratis moet werken. Als een slaaf. Want ze betalen je 12. Je vindt het systeem zo geweldig. Daarom hebben ze ook de 13e maand in het leven gebracht trouwens. En jij denkt, je hebt een bonus gekregen. Je moet een 14e maand krijgen, kerel. Ja, dan heb je echt een bonus gekregen. De 13e maand verdien je toch wel. Maar goed, de eigen padlegging. De eerste 5 kaarten van de eigen padlegging. Dat heb ik zelf bedacht hoor trouwens. Dus jullie kunnen het gebruiken als jullie het leuk vinden. Het is helemaal uitgelegd hier in mijn sheet. Kan je downloaden. Maar de eerste 5 kaarten heeft te maken met je doel. En de andere, het is eigenlijk een Davidster, want als je ze bij elkaar brengt, dan creëer je dan zeg maar een soort Davidster. Daarom heb ik het een punt omhoog en een punt naar beneden. Ja, heel erg gekult. De punt omhoog is de Palus Erectus en de punt naar beneden is de vulva, is je doel. Doel is de vrouwelijke energie, zou ik zeggen, die gecreëerd moet worden. En de Palus Erectus, zeg maar, het doel, de piramide naar boven en de piramide naar beneden. Als je dat bij elkaar brengt, dan krijg je de Davidster. Ja? Het is niet de Davidster, echte Davidster. Dit symbool, die gaat verder dan de Kabbalah en verder dan zelfs de Egyptenaren. Oké? Dus, zodat jullie het weten. Maar ze noemen het nu de Davidster, zodat die mensen me nu begrijpen. Ja, dus 1 tot en met 5 doel, 6 tot en met 10 obstakel. Dat is een obstakel. En het is een hele uitwerking, dus dat eerste kaart, dus de 1 tot en met 5 heeft te maken met het doel. Ja, de eerste kaart is het fundament van het doel. Ja, de tweede kaart het ondersteunende krachten van het doel.
Derde kaart is het doel zelf. Vierde kaart is positieve invloeden. En de vijfde kaart is tegenwerkende krachten van het doel. Ja? Dus dat toont een beetje de aanhanger, een tegenhanger van kaart 4 zelfs. Dus kaart 5 heeft te maken met kaart 4. Ja? Dus dan kan je bijvoorbeeld, hier krijg je ook een voorbeeld. Bijvoorbeeld het doel, de wereld, kan voltooiing en harmonie symboliseren. Je wil iets van voltooien, dat is je doel. Ja? En dan kan je kaart 4, de zon krijgen, kan een gevoel van vreugde en optimisme brengen. Dus als je voltooiing hebt, dan kan het gevoel dat is de positieve invloed die dat heeft. En tegenkracht is de maan. Soms heb je verwarring en illusie. En die kan dan tegen de zon ingaan. Ja? Dus de eerste 5 kaarten. En dan heb je dan zeg maar de andere kaart die heeft te maken met de obstakel. 6 is het fundament van het obstakel. Ja, bijvoorbeeld de toren. Dat plotselinge veranderingen of schokken symboliseren. Dus dingen die plotseling gaat gebeuren. Dat is het fundament ervan. Dan heb je kaart 7, ondersteunende krachten. Het Rad van Fortuin, de cyclus. Dus het is de schokken blijven maar komen, zeg maar. En dan 8 is de obstakel zelf. Bijvoorbeeld is de gehechtigheden. Dus dingen die je zit vast met bepaalde ideeën, bepaalde gedachtegangen, bepaalde gevoelens. Ja? En het komt maar steeds, die schokken blijven maar komen, doordat je dan die obstakel hebt. Ja? En kaart 9 is positieve invloeden, is hoge priester. Ja, dat betekent ga maar, als je dan wijsheid en inzicht vertegenwoordigt, dat is dan de hoge priester vertegenwoordigt. Ja? En de overwinning, de obstakel, het oordeel, kan spirituele wedergeboorte. Wat je moet doen om die obstakel te overwinnen. Ja? Nou, zo kan je je eigen legging ook gewoon creëren. Ik zou zeggen, doe maar. En wees gelukkig hiermee. De andere leggingen zijn gewoon gebruikelijke legging, wat je dan de meeste waarzeggers zien gebruiken. Maar nu weet je wat ze betekenen. En dan ga je gewoon gebruiken voor jezelf. Ja, niks in het donker. Alles gewoon in het licht. Zoals het zonnetje van Eikenpad. Alles in het licht. Niks in het donker. Vooruitblik op de reis. We gaan geschriften. De geschriften gaan we voor het volgende seizoen gaan we die bespreken. Dat wordt een interessante serie, mensen. Dus hou je pruik vast. Ik ben al mee begonnen eigenlijk zelfs. En we gaan de Bijbel, gaan we de boeken van de Bijbel bespreken. Oud Testament en het Nieuwe Testament. Maar de twist hieraan is dat we het occulte kant ervan gaan bekijken. De occulte kant van de Bijbel. Dat betekent de tradities, wat de traditie erover zegt. En ik denk dat we een goede fundament hebben, want dat we Kabbalah hebben gehad, we hebben Tarot gehad. Die ook, en eigenlijk hebben we de kabbalistische, of de Hebreeuwse letters hebben we gehad. We hebben de betekenissen van de Hebreeuwse letters hebben we gehad. Dus ik denk dat we redelijke fundament hebben om tenminste een blik te krijgen in wat de Bijbel allemaal inhoudt. Ja? Nogmaals, deze lessen zijn niet absolute lessen. Dat betekent niet dat het is een hulp. Het helpt je begrijpen en het leven te navigeren. Want ik kan jarenlang alleen maar over tarot praten. Elke kaart. Dus je bent gewoon, ik kan een hele jaar door seizoenen bedenken en met 1 kaart alleen maar van alles bedenken. Dus het is een boek op zich, al deze dingen. En de Bijbel precies hetzelfde. Maar er is natuurlijk een rode draadlijn. En die proberen we te begrijpen. Ja, ook met tarot, met alles die ik bespreek, daar gaat het over. De rode draadlijn, zodat je dan je richting niet kwijtraakt. Of door de bomen zie je de bos niet meer. Zoals ze zeggen. Of door het bos zie je de bomen niet meer. Ik weet niet. Is een van die gezegden. Maar goed. En het is de bedoeling dat je dan zeg maar richtlijnen krijgt.
bij deze afleveringen. Oké? Dus we gaan ook de esoterische, occulte kant van de Bijbel gaan we dan, het vervolg gaan we bespreken. Nou, dit is mijn doel. Ik heb een heleboel in te halen. Ja, nou, je hebt sowieso, doe maar gewoon lekker rustig hoor. Ik heb zeker een aantal uren aan materiaal daar. Doe maar gewoon lekker rustig. Het wordt het 5e seizoen. En we gaan de Bijbel, wees gewoon bij de Bijbel. Begin gewoon hier en dan ga terug en doe dat gewoon rustig. En dan haal je het in. Ja. Mensen, de hele bedoeling van al deze lessen. Nu ga ik een slot conclusie en een slotverhaal vertellen. Dan zie ik jullie pas in maart weer. Maar de hele bedoeling van deze lessen, mensen, is om moreel te worden. Heel veel mensen zeggen van ja, ik ben moreel. Hoe weet je dat? Ja, omdat ik het zeg. Dat noemen we solipsisme. Dat betekent dat jouw waarheid dat het is. En dat is het niet. Ja? Want mijn waarheid zegt iets anders dan jouw waarheid. En als mijn waarheid een klein beetje jou tegenwerkt in jouw progressie, ja, wat ga je eraan doen? Ja? Dus er moet iets zijn als een deterministische kant van waarheid. Dat betekent, het geldt voor iedereen. Daarop is de mensenwet op gebaseerd. De mensenwet is gemaakt om een soort van gelijke vlak te geven voor iedereen, zogenaamd. Ja? Maar het doet zijn werk natuurlijk niet, omdat het gemaakt is voor een aantal mensen aan de top. En de mensen die daar beneden zijn. Ik geef een voorbeeld. Hè? Laatst heb ik begrepen dat Biden zijn zoon gratie heeft verleend. Ja? Dus de wet geldt voor al het andere mensen, maar voor hun geldt de wet niet. Dan gaan we gratie verlenen. En net als ook in Nederland met de wetten. De koning is onschendbaar. Dus alle wetten gelden voor mensen. Wetten gelden voor slaven. Dat is de daadwerkelijke terminologieën. Want als jij deze systemen ondersteunt en in gelooft, dan ben jij deel van het slavensysteem en dan ben jij ook een slaaf. Een punt. En de bedoeling is door deze lessen, ik jullie hopelijk een klein beetje, want ik weet het is al heel zwaar hoor, oog te laten openen en zeggen van, oh, misschien zit er wel iets in, laat me zelf gaan onderzoeken, laat me zelf moreel worden, laat me zelf de wetten van het universum gaan onderzoeken en zorg ervoor dat ik mijn actie daaraan harmoniseert, zodat ik dan zeg maar voor mezelf goede resultaten kan krijgen. En omdat ik ook liefde heb voor de rest van de wereld, ja, dat die ook goed, goed beïnvloeden. Want als jij moreel bent, dan beïnvloed je je buren en je omgeving op een positieve manier. En als jij zegt van ja Glenn, ik en de rest maar stikken, dan fuck you. Ja? Want als je alleen maar over jezelf denkt, fuck you again. Ja? Maar niet in mijn buurt in ieder geval komen. En ook nog een andere ding, dan je verdient je slavensysteem en je verdient je slavenleven. En ik hoop dat je dan zeg maar op die manier blijft tot in de eeuwigheid. Wat brengt me op de Sinterklaas verhaal, want ik moet er toch wel eventjes voor de afsluiting iets erover zeggen. Mensen, Sinterklaas verhaal, die heeft een slavenverleden. En als wij daarnaar denken, daar goed over nadenken, en als wij een betere leven willen hebben in de toekomst, het heeft niks te maken met je kinderfeest. Ze hebben er een kinderfeest van gemaakt. En de reden waarom ze er een kinderfeest hebben van gemaakt, is om de kinderen van tevoren te beïnvloeden en te programmeren in een onderbewuste. Ja? Want dan kan je zeggen, van, het is allemaal niet waar. Kan me niks schelen. Jij bent verkeerd. Als je zo denkt, ben je verkeerd. Ja? Kinderen programmeren, net als op televisie dat doet. Vroeger hadden ze geen televisie. Ze moeten een manier hebben om die fucking kinderen te programmeren. Dat de Arische ras de ultieme ras is. En alle andere rassen zijn onderdanig aan die Arische ras. Dat is het probleem. Dat is
een vorm van slavernij. Het is niet slavernij in het algemeen. Het is een vorm van slavernij. Slavernij in het algemeen is, er is een poppetje boven je die jou moet vertellen wat je moet doen. Dus de regering die is een slavernij. En kerken en al die dingen zijn allemaal slavenconstructies. Ja? En als je hiermee meedoet en mee eens bent, dan ben je een deel van een cult. Ja? Iemand moet het jou vertellen, want anders ga je gewoon door met dit bullshit. En dan als jij zegt van ja, het is maar kinderfeestje, dan moet je zeggen van denk over na. Want als iemand een feest gaat creëren en die jou beledigt, of die slavenverleden altijd naar voren brengt, zou je dat leuk vinden als het om jou gaat? Zou je het leuk vinden als bijvoorbeeld de Curaçaoenaar, de Bonaireanen, de Arubanen en al die andere eilanden en al die andere, zeg maar, Afrikaanse landen zelf, die gaan nu een feest bedenken, die heet de feestje Hitler, waar Hitler de zogenaamde Sinterklaas is, die cadeautjes deelt aan kinderen en dan vervolgens de moordacties van de Tweede Wereldoorlog nadoet elk jaar, keer op keer. Is dat iets dat iedereen leuk vindt? En als het ja is, zou ik zeggen, en als jij iemand van Nederland bent, een pure ras Nederlander, wit, blauw oog, en die zegt van ja hoor, ik ben het mee eens, dan zou ik zeggen, wees de eerste die het gaat doen, en dan zal je zien wat gaat gebeuren met je. Ga maar gewoon die feest, een stichting bouwen, creëer een stichting. Ik ben voor Hitlerfeest elk jaar. Ja, en dan ga je zien wat gaat er gebeuren met je. Dan ga je zien hoe mensen dat echt voelen. Hoe de daadwerkelijke blauwe ogen Nederland erover nadenkt. Ja? Maar en dan begrijp je hopelijk wat het eigenlijk is. Want als je niet kan voorstellen, is omdat jij niet degene bent die dat heeft meegemaakt. Dat is het probleem. Dus daarom zijn mijn lessen gaat het altijd over, kijk naar jezelf. En denk over na. Als het mij zou zijn geweest, zou ik dat leuk vinden. Daarom is een van de wetten van Jezus was het altijd, doe een ander geen pijn. En wees liefdevol voor een ander, alsof je voor jezelf lief hebt. Ja? Dus denk na voor deze dingen. Ga niet als een idioot lopen roepen van ja, het is onze cultuur, het is kinderfeestje, dat soort dingen. Maar feesten kan je altijd creëren. Er zijn genoeg type feesten om te vieren. We kunnen ook feesten vieren van wanneer we een feest in leven roepen, nu al, dat we vrij zijn van slavernij, praktijken van regeringen, religies. En ga dat zo'n feest beginnen. Dat zou ik leuk vinden, zou ik zelf meedoen. Ja, ik ben geen feestpersoon, dus voor mij maakt het helemaal niks uit. Cadeautjes, mijn kinderen krijgen altijd cadeautjes van mij. Ik zeg tegen hun, Sinterklaas, die heeft geen geld, die is gewoon armoedzaaier. Ja, dus papa is degene die dat allemaal voor jou moet kopen. Dus ga geen Sinterklaas bedanken. En ga ook geen Jezus bedanken. Want ik moet gaan werken met mijn bloed, zweet en tranen. Om brood op tafel te leggen. En ik ben degene die hier moreel is. En omdat ik moreel ben, dat ziet de universum. En daar word ik voor beloond en klaar. Er is niks te maken met een andere partij. De regering geeft me niks. Al deze dingen zoals toeslagen en al die dingen heb ik allemaal opgezegd. Ik vraag geen geld aan de regering. Ik zorg voor mezelf. Ja, en ik zou zeggen, bij deze voor elke politieke persoon, elke politieke partij en elke politieke mens en elke regering dit ziet. Laat me met rust. Maar ik ga jou niet met rust laten, want slavensystemen gaan we niet accepteren. Ja? Dus bij deze, iedereen prettig zeg maar, tijd toegemoet. Volgende seizoen, de Bijbel. Gaan we ook lekker inschieten. En ja, ik zou zeggen, Emu en Maat. Tot de volgende week, mensen.